een heel soort mensen die kennen vanzelfs de bibliotheek. Maar minder mensen kennen de dementheek. Een bibliotheek is er voor iedereen. Dat richt het vooral zich op boeken, lezen en informatie. Een dementheek is speciaal bedoeld voor mensen met dementie, hun mantelzorgers en zorgverleners. Welkom Dennis. Ja, dankjewel. Ja, nou, we zullen toen twee dingen gehad. Ten eerste over de dementheek en over de film. Klopt. Zullen we beginnen met de dementheek? Jazeker. Hoeveel dementheken binnen er in Friesland? Wij zijn de eerste. Ja? Ja, wat dus leuk. de weekend dementheken in Friesland. Dus dat is eigenlijk zo'n ontstaan. In 2024 hebben we Wils Huiskamer. In de Waardwente hebben we start. En eigenlijk zo'n huiskamer voor mensen met dementie. En daar kwamen we ook heel bot zien dat mensen informatie nodig hebben voor wat hoort het in. En daardoor hebben we de dementheek betocht. En hoe neemt ze nou ik wil? Ik ben Wil. Ik ben Wil. Kun je heel kort vertellen wat dat inhoudt? Ja, Ik ben Wil is een stichting. Die is ontstaan. We bestaan straks 4 jaar in 2026 februari. En eigenlijk is het toch een initiatief van Titus Vocht. En Titus Vocht, de man van Titus Wil, die had toen een actie betoogd van ik ben Wil, ik heb Alzheimer. En toen in de tijd hadden wij €16.000 ophellen voor 3 goede doelen. We merkten dat we heel veel positieve reacties kregen. Daardoor, en toen hebben we een stichting ervan maken. En die stichting bestaat straks dus 4 jaar. Ja, wel fantastisch. Ja. Ja. En hoe ben je hem de Satakaam? Want je bent dus de eerste in Friesland. Ja. Hoe ben je hem de Satakaam om een dementheek te hebben? Ja, eigenlijk is het toch een netwerk. Gerard Kossen, die had ook in het Westenkwartier, de gemeente, wie die ook bezig met eenzelfde soort initiatief. En Gerard is ook een van de vrijwilligers van onze stichting. En die kwam toen met het idee. En na de huiskamer hingen wij, nou hebben we een fysieke plak. En hoe kunnen we mensen nog meer helpen, steeds maar in mantelzorgers, maar ook professionals, maar informatie over dementie. En daardoor hebben we eigenlijk zo'n werkteam gecreëerd. Die hebben samen het idee betoogd. Er zijn heel veel vrijwilligers vanuit de stichting die direct zitten. Dus als mensen vragen hebben, nou dan kunnen ze daar komen. En van waar is de dementheek nou precies bedoeld? Ja, voor eigenlijk mensen met dementie, maar ook voor naasten. Dus mantelzorgers, maar ook voor zorgprofessionals. Wij hebben een speciale koffer hebben ontwikkeld. Een soort van EHBO koffer met al je informatie. Ja? En die kan mensen meenemen. En daar zit informatie in wat ze tussen kunnen horen. En wat mag je dan denken? Folders, materiaal. Want we merken heel bot van dat heel veel mensen die net met dementie te maken zijn, die weten er nog net heel bot van. Maar als het dan hoe komt, dan denken ze van blikje, wat maken we nou? Ja. En wij proberen toch vanuit onze stichting mensen echt zo vol mogelijk voor te bereiden en te informeren wat er al hier is. En daardoor hebben we die koffer ontwikkeld. Ja. En proberen we eigenlijk op onze website ook een soort van sociale kaart. En dat mensen direct de nodige informatie kunnen vinden van stel, er gebeurt iets. Nou, welke stappen kunnen we dan ondernemen? Aha. Nou, stel ik me voor, ik kom hier in de Westrein dan in de bibliotheek en dan zie ik al je boeken. En hoe maak ik het van misschien als ik in de dementheek kom? Ja, ik boeken lezen daar. We hebben een uitleidingssysteem. Dus mensen kunnen die boeken ook meenemen. De vrijwilligers die lezen ook boeken. Dus dan jou is ook weer een review van over een boek. Dus dat is ook wel leuk. En die verhalen komen dan ook weer op uw socials terecht. Mm-hmm. En dus mensen kunnen daar komen. En dan kunnen ze boeken ook meenemen voor een bepaalde periode. En dan brengen ze weer om. En we werken heel veel samen met lokale partners. Maar ook in Dokkum. Dus een Van der Velde boeken bijvoorbeeld. Ja. Daar doen we heel veel mee. Maar wij hebben spultjes en oren. En dat we ook uitlijnen. Want boeken zijn echt super belangrijk. Want het creëert van mensen met dementie soms ook wel weer vervolgstappen om leuke initiatieven te doen. Zoals? Nou, de mast het brein ook wel stimuleren. Ja. En niks doen is echt net goed. Nee. Dus die boeken die helpen mensen ook van wat kunnen we nog wel doen. En dat is super belangrijk. En wat voor genre mag ik dan wel denken? Wat lezen ze mensen? Van alles en nog wat. Ja, Ja. Het is zo breed mogelijk. Het werkteam creëert altijd een boekenlijst. En dat lijstje krijg ik dan. En dan ging ik op zoek naar partners om de boeken te bestellen. Mm-hmm. En dan, dus we gaan nou een 40-tal boeken. Ja, allemaal hebben we te lezen. Ja. Ja. Nou, hartstikke leuk. Ja. Ja. En de meiwerkers, dat zijn al je vrijwilligers? Ja. Maar eigenlijk is Ian de coördinator, dus Hetty Koms van de huiskamer.
Dat is de enige betaalde kracht die we hebben. De rest zijn al je vrijwilligers. En wij moeten die vrijwilligers, moeten die ook ergens rond voldwaan? Want het is wel een publiek, kan je mee werken als je in de bibliotheek werkt. Ja, het had ook een trainingsprogramma geschreven. Dus alle vrijwilligers van de huiskamer die werkt traint. En dat programma, wij als bestuur zijn, ik ben nog zelf een voorzitter, wij worden straks echt traind. En wat voor training krijg je? Ja, dan krijgen we eigenlijk zo'n training op de sociaal-humane manier van Anne Marté uit Amsterdam. Nog meestal eens een keer Huis van de Tijd op YouTube op zie je dan zoals een beetje een huis ontstaan. En daar bewegen wij straks misschien ook een beetje naar daar. Van oké, van een huiskamer, maar misschien in de toekomst zullen we ook wel naar een hoeve staan. Oké, ja. Nou, leuk. De sociaal-humane manier van benadering. Ja. Nou, dank u wel. Zullen we dan ook naar de film? Zeker, ja. De nareis. Terugreis. De terugreis, ja, dat is ik zo. En hoe had de terugreis te meidje met dementie? Ja, eigenlijk is de terugreis een film die eigenlijk zo'n steen is voor een samenwerking met het Filmhuis in Dokkum. Het Filmhuis die had u op een gegeven moment benaderd van, we willen iets leuks doen voor je stichting. Want we hebben heel veel ambassadeurs en die ambassadeurs die doneren al je geld voor leuke activiteiten voor de stichting. En zij is eigenlijk zeker het idee ontstaan van oké, het Filmhuis wil wat mij eens doen. Maar wat voor soort film past dan een beetje in het genre van dementie. Ja. En daar gingen we toen maar een werkgroepje een keuze uit maken. En dat was eigenlijk de terugreis. En de terugreis is een soort van road movie. Waarbij je eigenlijk zo meestal op reizen gaan. En dan al je dingen meemaatje. En die hebben we volgende week het teasje in het Filmhuis in Sens in Dokkum. Om jou wachten. Ja, en ik had de film ook gezien. Hast toen zelf gezien? Nee. Dat is een prachtige film. Het gaat om een ouder echtpaar die dan naar Frankrijk gaat. Klopt. En wat er dan onderwijs inderdaad al hier gebeurt. Ja. Van waar is deze film bedoeld? Voor iedereen. Ja, maar zo'n jongeren bijvoorbeeld vinden die dat... Ja, ik wel. Ja, kijk, om Prutte meestal van die emotie hebben van oké, ik wil hem nog een keer zien. Want dat is zo'n prachtige, wat stel ik al zei, zo'n prachtige film. Ja. En dat doet wel wat met mij. En dat merken we soms ook al bij een symposium die wij ook al organiseren. Ook van een bepaald jaar, maar er komt ook heel veel jeugd op aan. Mooi. En dan merken ze eigenlijk ook al mijn orenprogramma's, zoals het adoptieproject, wat wij ook doen, mijn basisscholen. Wat is dat? Ja, dat is een uitleg van wat dat eigenlijk dementie mijn meisken. Dus een paar en beppen bijvoorbeeld. Maar dat doet dat op een speelse wijze wordt het uitlijn door scholieren van groep 7 en 8 van de basisscholen. Oh. En dat is een heel mooi programma. Dat eigenlijk op een speelse wijze echt uitlijn wordt van wat doet dat dan? Ja, wat gebeurt er? En nou hartstikke mooi. Nou, ik kon nog wel heel skof met die praten. Maar de tijd is op. Maar heel fijn dat je er bezig hoort. Want het ging wel goed, ondanks het waar. Ja, nee, zeker. Ja, dat was wat daar. Oké, mooi zo. Nou, dan wens ik die een veilige terugreis. Dankjewel. En succes mee, waar je mee bezig bent. Ja, zeker. Dankjewel. Oké, dankjewel. Oké.